Mijn naam is Mireille Swiebel. Ik ben 34 jaar. En ik ben uitvoerend kunstenares. Ik doe keramiek en aquarel. Ja. En mijn vrienden omschrijven mij als een enorme gezellige, vrolijke meid. En ik ben dus ook op zoek naar iemand die positief in het leven staat. En ook open staat voor spiritualiteit. Ja, spiritualiteit is heel belangrijk. Diepgang dus. Ik vind het type maakt me niet zoveel uit als je maar open-minded bent en houdt van kunst en toeboren. Ja, verder hou ik van lekker eten, een glaasje wijn en lekker een jointje op zijn tijd. Gewoon een beetje algemene gezelligheid. Feestjes, kunst en lezen en dat soort dingen. Dus een vrolijke man, gezellig. En ook nog leuk eruit zien zou heel fijn zijn. Het is toch wel heel belangrijk, ook dat je er een beetje leuk uitziet. Ja, vrolijk, dus voel je je aangesproken door deze boodschap? Reageer! Ja.